go 50 miles an hour. Hey Jonan, we gaan kijken of je doet. No, I do not. Because if I go 50 miles an hour on a pedestrian walkway, those pedestrians are going to think that I'm a piece of shit. And they're going to tell all their friends about these garbage electric bikes. And all their friends are going to call their legislators and say, you must do something about this. And then you're going to wind up with shit like this. The reason that my bike was geared the way it was, the reason that I had over 3,000 watts of power available, and the reason that I fine-tuned my PID loop the way that I did, is that my 0 to 25 was fast enough that I could ride in the street with cars and simultaneously never cause a car to be inconvenienced by me. Een beetje So if I'm at the bijschilderen. front of the road and the light just turned green, I can get started, I can go, and nobody behind me is going to be honking or mad or trying to get around me because I was fast enough. I would use the amount of power that I put into that bike only when necessary. I was not using the fact that that bike had that much power so that I could go 50 miles an hour on a pedestrian walkway, because that's a dick thing to do. With power comes responsibility. With 3,000 watts, a very well-tuned PID loop, and quality gearing, I'm not using that so that I can send my bike at 70 miles an hour into a pedestrian. I'm using that power responsibly so that I can get where I need to go in a very safe fashion without endangering or aggravating other people. Use that power responsibly. Don't use that power in a way that is going to cause other people to hate you or to be aggravated at you. And honestly, if you... Why are the police not enforcing this? The police could enforce it. And then you get to this. So the NYPD has a very, there are certain things that I've said behind closed doors I'm just not going to put on YouTube because I'm going to have my channel deleted. Needless to say, there's a certain attitude that flows through the NYPD that, I'm going to get in trouble if I say it. I'll just leave you this. Like, I'm not going to put my blinkers on. Why would I have to put a siren on or my blinkers on when I can simply try to murder the person that is on the motorized scooter? The NYPD is probably not the group that should be enforcing this, because they do, again, they do shit like this. And I really think that it is important, again, as people who like electric bikes, if you're the type of person that reads and participates in the Endless forum, if you enjoy building these things, you enjoy riding them, it is on all of you to act in a manner where people are actually sympathetic when something like this happens, rather than saying, good, I hate those people. I think a big part of why we lose a lot of the freedoms that we do are because of the way that people act. I love electric bikes. I really do. And I genuinely believe. Even een foto van jou wat maken, voor het geval dat lukt. Voor het geval dat lukt, je hoort me. Believe that that is the path forward for a place like New York City to have a sustainable transit system. The MTA bleeds money. Driving in New York City is for rich people. Most of you are not going to pay $1,500 for parking in Midtown Manhattan, and in some areas that's almost what it costs nowadays. Because you gotta pay for parking in Midtown. Even in downtown area, it's gonna be like $700 a month. You gotta pay for parking near your house. Even if you live in like the end of Brooklyn, that's gonna be like $400 or $600. It's expensive. Driving and don't even get me started on the insurance rates. My insurance dropped by like 80% when I registered my car in New Hampshire versus New York. Driving in New York is essentially for the wealthy. And again, at the end of the day, the amount of traffic, it just doesn't fit. The transit system, I'll just be honest with you, it actually depresses me. I feel bad when I spend an hour or 2 hours in that system. I started my business doing house call repairs. I traveled all around New York City from 2008 through 2011 or 12-ish when I got the store. So that was about 3.5 years of me essentially spending my entire day, 3 to 4 hours a day in the transit system. I've been on virtually every line to every stop.
dealt with every single, like the L train at Lorimer needs a shuttle bus to Myrtle Wyckoff, which needs a shuttle bus to Broadway Junction, which needs a shuttle bus to this. I've dealt with this F train is not making this stop, so you have to walk from Gravesend all the way over from Gravesend over the N train to get a train that actually works to get out of there. Every single thing that could not work, I've dealt with. I truly believe that electric bicycles are the best way to get around. I really do. But in order for them to actually survive and not be legislated out of existence, people who ride them need to actually convince people that they are worth having that freedom. Because the more reports I see of stuff like this, like, again, why are you going 45 to 55 miles an hour if there's other people there? Like, I've joked and gone fast on my bike. I've joked. I've gone fast on my bike over the bridge. You know what I do before I do that? Oh, there's nobody there. I have my light on and my high beam on, and I can confirm that nobody is there. I will go fast for 10 seconds. I don't do this on the pedestrian walkway, and I definitely don't do that on the pedestrian walkway when there's people there. Why would you do that? And when it comes to a red light, again, if you go up to a red light and you do this and there's literally nobody there, I'm not going to give you shit if you go through it. But at the same time, if there's people there, let the people go. The fastest way to lose your freedom is to cause everybody around you to advocate for your freedom to be taken away because they hate you. And what I'm finding from a lot of the delivery drivers in the video online with how a lot of the delivery drivers are behaving, they are behaving in a manner that is going to get e-bikes completely banned from New York City and enforced. And again, when NYPD enforces this shit, this is how they're going to do it. This is how they are going to do it. I was not a fan with how some of the protests went in 2020 in June as a business owner, but I understand why people have problems with the NYPD. Sometimes it is warranted. Sometimes they do stuff like this, which is not cool. Turn your sirens on before you try to murder somebody on their scooter. And this stuff kind of makes me sad because I see how this is going to end. This is going to end with electric bikes being legislated out of existence and completely banned when they are, in my opinion, the future of transportation. Car infrastructure doesn't scale in cities and it doesn't work. You need to have a lower population density or you wind up with something like Houston, which again, not just bikes goes into very well. It's a complete and utter clusterfuck. And like, you can... Geen idee. It sucks that the reason that we lose our freedoms are because people act like complete and utter assholes. And I get why the delivery drivers are. Again, these are people that want to make a living. It is a prisoner's dilemma. In order for me to make $21 an hour instead of $12 an hour, I need to be willing to run you over and just take the risk that nobody's going to see me and that you're going to stop over and over and over and over and over again. And I think that this type of stuff is honestly only going to get worse as costs of living go up, as costs for an apartment go up, as more and more people decide that they want as much of the pie as humanly possible. There is a societal cost to this. People stop behaving in a civilized manner when they are incentivized to because they are being nickel and dimed out of existence with an increasing cost of living and a business model that encourages large tech companies to take more and more of a pie that they didn't before. Not excusing the delivery driver, still a dick, but I think you're going to see more of this. I think this is going to get worse. Do you see apartment costs in New York City going down? Do you see any of these tech companies deciding that they are going to take less money from the restaurants? Do you think suddenly overnight that a lot of these people who are delivery drivers are just going to feel a sense of community responsibility to portray to others that they are responsibly taking part in the hobby of having an e-bike? Very pessimistic about that, and it makes me really sad because again, if you watch any of the videos I've done on my channel, sometimes yeah I may do something that you think, oh wow, I can't believe you did this on the bike, but with all joking aside, I am very serious about the safety of those around me. I'm not going out of my way to try and kill people. I'm not trying to ride into a pedestrian at 50 miles an hour. If somebody is jaywalking and they are not supposed to be there, I will maneuver around them or I will have my hands on the brakes ready to go. I test my brakes before and after every single ride. I try to ride in a manner that would cause the people around me to go, you know what? I want to get one of those. It's kind of cool versus, wow, that's really unsafe. I hate you people. And if you want to maintain your freedom, you have to as well. I don't live in New York City anymore, so I don't have any skin in this game. This is a rant from a principled perspective. Act in a way that encourages you to retain your freedom. If you don't, we lose it. That's it for today, and as always, I hope you learned something. I'll see you all in the next video. Bye.
Mondje dicht. Ik weet niet, Jonas. Jonas toch uit mijn hoofd? Even kijken wat jouw controller zegt. Ik weet niet helemaal zeker of het probleem uit de Gimbal komt. Die zit wel heel strak en vast, maar... Even een USB-C kabel pakken, die heb ik hier niet liggen kennelijk. Afhankelijk van de ROS kan het ook nog iets in de bekabeling zijn. Maar ja, dat zie ik pas aan de fouten. Accu ook al leeg. Je maakt niet eens verbinding met elkaar, is dat nou je? Die zo leeg dat hij gewoon niks meer kan doen. Oh, ik dacht even dat hij deed. Ik kwam omhoog. Nee, ik kan niet verder. Dan zou het in ieder geval gewoon verbinding moeten maken. Ja, dat kan ik nou niet testen dus.
Controller bindt helemaal niet. Wat zit daar weer? Oh. Dat weet ik wel. Zo. Dat geeft helemaal geen fout weer. Gimbal stuk. Ja, nee, het ligt niet aan je bekabeling. Het ligt aan de gimbal. Laten we eerst deze eens gaan opladen, want het wordt allemaal een beetje zinloos. Zo is die los, naar mijn idee. Ja, die gimbal is overleden. Dit motortje, ja, die heeft ook een enorme knal gehad hoor. Nee. Hij loopt wel los nou, maar het motortje doet het gewoon niet. Je tiltmotortje doet het niet helaas, die is overleden. Dit gaat goed, dat gaat goed en nou moet die omhoog en dan recht blijven hangen. Maar daar gebeurt niks. Er ligt niet meer aan je bekabeling. Het ligt gewoon echt aan het motortje zelf. Ik kan met de hand wel omhoog krijgen. Maar je ziet al, hij is compleet bewegingloos.
De tiltmotortje doet het niet helaas. Die is overleden. Dit gaat goed, dat gaat goed. En dan moet die omhoog en dan recht blijven hangen. Maar daar gebeurt niks. Het ligt niet meer aan je bekabeling. Het ligt gewoon echt aan het motortje zelf. Ik kan met de hand wel omhoog krijgen. Maar je ziet al, hij is compleet bewegingloos. Bewegingloos. Zo pakt hij dat weer wel. Dat is ook raar. Hij loopt helemaal mooi vrij. Ik zal hem nog even losmaken hier. Als ik gereedschappen heb ergens. Raam open. Jezus, het is nog warm hier. Kijk, hij loopt zo soepel. Normaal is er hier wel eens wat afgebroken hierin. Dan houdt hij hem echt tegen. Dat doet hij bij jou niet. Die ring is goed. Die ring daarin is goed. Nee, dat is niet. Even weer terugstoppen. Er zit hier een bierring. Metalen bierring. En die is natuurlijk magnetisch, waardoor alles klemt. En die bierring die komt in dit buitenkapje weer in een plastic ringetje terecht. En dat plastic ringetje dat wil wel eens afbreken. Maar dat is bij jou niet gebeurd. Was maar zo. Ik zal hem eens los laten hangen. Dat er helemaal geen druk op staat. Ja, ik ben nou eigenlijk een beetje voor niks aan het klungelen, maar ja. Zie je het? Hij komt gewoon niet omhoog. Kan ik wel omhoog duwen. Dan gaat hij recht staan, maar daarna stopt hij er compleet mee. Er zit een dood punt in, maar... Zie? Weet je wat ik doe? Ik zal die accu nog even opladen. Straks. Waar is jouw brief? Een briefje voor jou had. Oh, nee. Leg ik hem even aan de kant. En dan ga ik straks nog maar even mee verder. Nou, dit is voor jou niet meer interessant, dit maakt niet meer uit. Maar ik heb zin om alles uit en aan te zetten steeds. Dan moet ik dat stukje voor jou gaan opslaan. Hier zit de andere... De gimbal is helemaal vernieuwd van deze. Of tenminste, diverse plekken. Nieuwe rubbers. Afknippen en
Als ik ze nog heb, van die bolletjes aan de zijkant. Ja, het is altijd leuk om de boel door elkaar te zien te krijgen. Nee, er wordt niet altijd wat, maar goed. Zo. Die zit weer. Zijn ze rechts toevallig? Ja, toevallig niet. Daarbij is hij niet zo heel mooi. Dus kijk, ik weet niet of ik er nog eentje heb. Een hele grote R op van rechts. Alleen de bekabeling niet slopen die er tussen zit. Dan hebben we echt een groot probleem. Deze moet morgen klaar zijn, want je moet mee op vakantie. Het is echt verschrikkelijk dit. Hoe ze het in elkaar hebben gedrukt en gerommeld. Ja, ik moet wel omdoen, want anders dan lukt het helemaal niet. Nee, dat gaat niet. Eerste geval dan verlijm ik wel eens wat. En dan druk ik hem daarna erin. Hij gaat er nu al uit. Ja, hij mist ook een stukje daar. Zit hij er goed in. Als je dan de onderkant opdrukt, dan valt hij er aan de bovenkant weer uit. Ja, hij klemt er hier niet in. Oh. Ja, er is niks meer om in te klemmen, zie ik.
Ik heb er niet meer, dus het zal wel moeten. Op de een of andere manier. Kabeling moet je naar beneden lopen. Als ik hele kabels kapot heb, dan houdt alles op. Het is allemaal zo dun, ielig en ja. Ja, het frame zelf heeft hier een tik gehad. Dus kijken of ik dat anders kan oplossen. Niet echt de manier, maar... Ik denk niet dat het lukt. Er zit zoveel kracht op. Ik kan hem even warm maken en dan zien of hij het dan wil gaan doen. De buiggebied zit binnen, zodat er niet veel kracht op komt te staan, maar ja. Blijf je zitten, wat ik nou doe. Als ik hem loslaat, dan klapt hij gewoon bij elkaar. Dus tegen beter weten in. Een beetje net als met jouw gimbal. Dus ik van tevoren eigenlijk ook al bijna zeker dat dat niks zou worden. Ja, ik kom gewoon weer los. Heeft geen enkele zin. Dit klepje, zeg maar goed, het zit echt in het frame. Maar ook daar zie ik niet echt iets extreems vreemd. En hij wil hem hier, moet hij hem inklemmen en dat lukt hem niet. En nou eens even goed kijken, René. Nee, komt nou wel los. Maar ik zie nu ook... Oh god. Klopt zo het hele ding. Ik zie het er helemaal gebeuren.
Oh, oh, oh. Zo. Bijna, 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 bijna. Ik vind het hartstikke mooi. Dus kijken of hij het nog doet. Of heb ik hem nou helemaal kapot gemaakt? Nee. Het zou helemaal wel worden. Dan hou ik er helemaal mee op. Zie, ik kan wel wat. Alleen niet alles. Deze is klaar. Ja, ik zeg het tegen jou van, het is niet het einde verhaal. We moeten even kijken wat het kost. Deze is klaar. Die wordt morgen 2 uur opgehaald. Zo laat was het. Waar staat de controle van? Zeg maar niet dat ik je nou gewonden heb. Nee, dat kan niet met je vertellen. Hoe gaat het ermee? Volgende landeling. Ik moet die voor jou. Volgende landeling, dat is die voor jou. Dat is niet de volgende, want daar kan ik nou echt even helemaal niks mee. Ik moet het eerst even met jou overleggen. Je hebt een videokaartje erin. Volgens mij had jij een videokaartje erin. Wat is een drama hier. Oh ja, die heeft geen aan-uitknop. Ga ik dat dan wel nu doen?
Daar moet eerst een nieuwe aan-uitknop op het moederbord. Nou, laat maar doen. Ja, de vent heeft er al eentje opgehaald. Ik wil niet met een grote koek aanzetten en weet ik wat allemaal voor spul. Right. Ga ik dit even... ja, ga ik even opnemen. Dan gooi ik jou er even uit, anders komt het niet goed. Bye.